Hey kijkers van Whatever Gamers, we zijn weer terug met Minecraft en ik speel weer met Pieter. Yo. En even kijken, we hebben vorige keer zijn we terug naar huis gelopen en hebben we die birch dingen hier geplaatst. En hebben we nog wat materiaal verzameld om het huis mee te bouwen. En time to strike, dat krijg je toch als je een iron sword maakt? Ja, niet alleen iron. Oh, oké. Maar ja, hier zo heb je dus, Pieter heeft een carrot en een wortel allebei als het goed is, of nee? Carrot en een wortel is hetzelfde, denk ik. Ja, precies, daarom. Carrot en potato heb je zeker. Ja. Kijk eens aan. Allemaal van zombie drops. Ja, precies, dus dat is super chill. Ja, we hebben nog niet zoveel, dus een kleine farm nog maar. En dan kunnen we dadelijk dan, hoe heet het? Dingen mee maken. Kunnen we varkens mee lokken en zo, dat is wel chill. Ik krijg echt allemaal achievements, maar dat komt omdat ik echt gewoon, hoe heet het? Ik deed alles in de verkeerde volgorde. Dus begin ik gewoon meteen hout hakken in plaats van mijn inventory te openen. En dan heb ik alles al gedaan. En dan hier, Pieter. Heb ik. Ja. Okay, ja. Hier heb je nog de spullen voor het huis. Pieter gaat alvast beginnen aan het huis en ik ga hier nog even wat farmen. Ja, wat hebben we meer nodig? Wortels of potatoes? Hè? Wortels of aardappels? Wat hebben we meer nodig? Ik vind aardappels chiller, maar. Ja. Wortels. Wortels hebben we nodig voor de varkens natuurlijk. Ja, en aardappels die zijn, ja, baked potatoes zijn chill om te eten, dus. Ja, oké, ik zal eerst even wat wortels maken hoor. Ja, even kijken hoor. Waar zal ik het even plaatsen? Ik weet niet hoe het eruit gaat zien hoor, maar ook een beetje mooi. Dat maakt niet zo heel veel uit. Volgens mij krijg je ook veel meer potatoes dan wortels, hè, als je farmt. Geen idee. Voor mij maakt het niet uit, maar dat weet ik nog niet heel zeker. Okay. Nu even de logs aan het passen. Oh ja, Carlo, heb je ook nog diorite en zo? Dat kunnen we natuurlijk ook als vloer gebruiken. Ja, denk je dat het mooier is? Dat het iets mooier is als... Hoe heet het? Birch. Zo, ik heb nu de helft wortels en de helft potatoes geplaatst in de farm. Oké. Okay. Ik doe de potatoes in de chest en de wortels. De helft ook. En dan ga ik de andere helft ga ik varkens mee zoeken. Als die hier nog lopen eigenlijk. Zijn die er nog? Nee. Nee. Waarom spannen die kutbeesten niet meer? Ja, daar zo lopen ze bijna nooit eigenlijk. Nee, oké, okay, maar toen we hier begonnen, toen waren ze er wel heel veel. Ja, oké. Okay. Kijk hoor, ik heb nog wel vlees om te roosteren. Wat zeg je, Pieter? We hebben ze gewoon allemaal van bord. Ach, kan gebeuren toch? Ja, nou, in de verte zijn er allemaal nog. Oké, dan is het goed. Nog wel genoeg. Even kijken, ik ga kip eten en nou ja. Wat doen we eigenlijk allemaal met van die... rotte flesje, wat kunnen we er uiteindelijk mee? Niks toch? Niet heel veel, nee. Ik dacht dat daar nog wel wat mee was. Je kon daar toch iets van maken of zo ook? Nee. Ja, je hebt met sommige mods dat je het in je furnace kan doen en dan wordt het leather, maar... Ja, maar ja, het is geen mod dit. Ja, ik het kan ook met de plugin volgens mij zelfs. Ja, joh. Ja. Hoe plaats je dan die laatste top erop? Oh, dat doe je gewoon zo. Hè? Nee. Ja, zo ja. Gewoon, ja, er rond. Okay. Maar dan zijn die bovenkanten toch niet mooi. Of ligt het nou aan mij? Want hier zo... dat doe ik wel even. Laat dat maar aan mij over, dat kan ik wel. Ja, zodat... Kijk, deze is nu scheef eroverheen, hè. Dat moet recht, zoals deze. Gewoon zo, toch? Ja. Wat gaan we doen? Oh ja. Cobblestone. Ik weet niet hoe dat eruit gaat zien hoor, met dit huis. We zullen maar je het kan zien. Ook altijd zo doen. Als je naar binnen doet, dan heeft het wat beter uit of zo. Dan wordt dit nog wel een klein huis eigenlijk. Zeg wel. Moet ik dat aan alle kanten doen, dat cobblestone zo? Ja.
Ja, dan moet ik natuurlijk ook nog overlaten voor ramen en zo. Oh. Ja, dit is nog maar het entrance huisje. Hè? Want kijk, hier zo maken we natuurlijk als een poort. Dan hebben we zo heel het water hier zo. Ja, oké, dat is waar. Dat is wel vet op zich. Klopt. En dit is een deur ook. Deze doen we eventjes zo, die ramen. Zo goed of niet? Hier zit deze weg. Oké. Okay. Mooi. Hier is een beetje het basis schissel. Oké, okay, hoe moet ik de vloer doen? Waarvan? Ja, doe maar nu Birch. Alleen Birch? Als we uiteindelijk nog, ja, als we diorite hebben, dan doen we dat wel. Oké. Okay. Gewoon birch planks, toch? Neem ik aan dan. Ja. Oké, ik ga hier even een trapje maken. Even op het dak kunnen komen. Ja. Ja. Mooi zo. Dat er goed uit. Ik denk dat het niet heel veel uitmaakt. Horen jullie nu mensen op de achtergrond trouwens, Pieter, of niet? Ja. Dacht ik al. Hey, jongens, sorry. We hebben visite thuis, dus vandaar. Ja, ik niet gelukkig. Godzijdank. Okay, ja, het ziet er al beter uit, ja. Oké, even kijken hoor. Even kijken, zo. En dan moet het toch nog wel één laagje verder, zeker, of niet? Dan wat het nu is. Wat bedoel je? Ik moet even wat eten, dan kan ik al bijna nieuwe sprinten. Ja. Nee, ik denk dat we gewoon, nou, ik weet niet. Wat zullen we het dak doen? Zullen we nog een laag erop doen, want huis, dat kan natuurlijk. Wat zeg je? We kunnen nog een laag op zich doen. Op het huis. Ja, dat... ja, dat is prima wat mij betreft. En alles best. Ik ga even plaatsen. Ik ga even wat stone slabs maken. Cobblestone slabs. Dat er zo goed uit als ik dit doe, of niet? Even nog. Ik ga er nog een paar maken. En dan daarboven ook, bedoel je? Ja, dus ziet dit er zo goed uit, of niet? Weet ik niet. Waar moet het glas dan? Hier. Heb je nog geen glas? Even wel hier. Oh, kut. Ja. Moet het glas dan hier zo? Nee. Oh, hier. Ja. Ziet het er van binnen leuk uit? Ja, ik vind het wel oké, het is echt. Ja? Ja, ik dacht misschien kan ik ook nog dit doen, als ik daar genoeg kobbels over heb. Ja, misschien zo. Dit doet zo. Nee, er past er maar eentje tussen. Ziet dat er goed uit of niet? Ja, of je zou het zo moeten doen, daaronder en daarboven ook. Ja, dan moet je wel hier zo, dan moeten we hier ook nog even kobbelsteun of zo doen. Heb jij nog kobbel? Ja. Of hout. Houtblok, dat zou er ook. Zou dat er goed uitzien of kobbel? Gewoon zo dan bedoel je? Nee, andersom. Oh, sorry. Dat het, ja, zo. Ik denk het wel. Dan gewoon die slabs weg en dat we dan... Ja, ik denk dat dit mooier is. Gewoon al die slabs weg, of die onder, of die middelste kan ook nog. Zo mooi of niet? En dan zou je altijd nog kunnen zeggen, verhogen dit of zo met één wooden slab. Doe dat eens. Een wooden slab of een stone slab? Stone. Nou, dat hecht niet, dus dat is kut. En als je daar een bal voor plaatst? Ja, dat heb ik niet meer.
kobbels. We hebben geen kobbel. Oh, ik heb hier kobbel. Oké. Een wal, hè, zei je? Ja. Grainy. Ja. En dat ik dit er nog beter uit vinden zien. Ja, doen we dit gewoon, joh. Ik vind het best. Gaan we dat overal doen? Ja. Nou, in ieder geval onderkant... deze raampjes hier zo. Dat in ieder geval. Ja, de andere kant toch ook dan? Ja. Oké. Okay. Dan moet ik eventjes wat meer dingen maken. Ik heb 12. Oké, moet 2 raampjes, ja. Oké, dat kan precies mooi uit. Zal ik de raampjes plaatsen dan? Ah, nee, doe ik wel. Nee joh, daar ben ik al mee bezig. Laat ze ook nog wel. Oké, laat maar. Wat zullen we bij die zijramen gaan doen? Ja, weet ik ook niet precies. Gewoon raam of... Want wat nou als we hier wel slabs plaatsen? Gewoon wooden slabs ervoor of zo? Of stone. Zou ook kunnen, maar dan ziet het er weer zo stonerig uit. Het is en blijft hout natuurlijk. Eigenlijk vind ik het nog niet zo heel slecht. Of je moet hier die birch dingen plaatsen met glowstone eronder. Maar we hebben dan nog wel geen glowstone. Glowstone. Wacht, ik heb misschien iets ideetje. Als we deze nou even weghalen. Oké. Okay. Dat ziet er misschien mooier uit. Oké, die niet, ja. Okay. Dan kun je eens eentje hoger doen, zo. Alleen bij deze kant dan. En dan hebben we ook nog zo'n beter dak, als we dat doen, zo. Alleen bij die kant? Dat er niet uit. Ja, en dan... Oké, wacht even. Moet ik nog even naar de crafting table? En de andere kant dan toch ook, of niet? Ja, andere kant uiteindelijk ook, ja. Okay. Ik weet niet of er genoeg slabs zijn. Waarschijnlijk niet. Dat zou wel kunnen op zich, denk ik, ja. Dat dit dan ook zo met slabs doen, zo. Ik vind dat er op zich best oké uitzien. Dat kan wel, even wat slabs maken. Ja, ik vind het er best oké uitzien. Oké, wat jij wil. En dan, okay, anders plaats je hier nog... ik vind het hier namelijk een beetje groot. Als je hier nou gewoon die wals plaatst, probeer dat eens. Ja, dan moet je deze slab weer weghalen en dan hecht het hier niet aan, dus dat... Ja, oké, of je plaatst hier gewoon zo een... Of je doet zo en dan hier zo. Ik denk dat er op zich nog wel oké uitziet. En dan zoiets of zo, kan dat? Is dat mooi? Met toortjes ertussen? Ik weet niet. Oké, maak jullie die wal zo hoor. Het kan ook zo dat je hier die wal zo tussen doet. Oh ja, ik denk dat dit wel mooi is, ja. Ja, dat is het mooist. Oh ja, hier kan je trouwens toortjes op doen, zo. En dan doen we dat. Oké, vind ik het best lekker uitzien. Hier kan dat niet, maar dat maakt niet zoveel uit op zich toch. Nee, hier laten we die ramen laten we zo. En dan doen we hier gewoon een groot raam tussen, neem ik aan. Mm-hmm. Maar dan wordt het alsnog meer een stonehuis dan een woedenhuis, dat weet je, hè? Ja, maar ja, dat zo is nou eenmaal. En ik vind het best oké uitzien. Ja, maar dat wordt trouwens ook nog anders. Oké, deze, moet er deze weg? Nee. Zal ik die andere kant ook even maken zoals die daar is? Ja, wacht, kan je mij nog even wat hout brengen? Wacht, ik pak zelf al. We hebben niet heel veel meer. Er nog best wel veel hout in verwerkt. Ja, klopt. Ik kan zo meteen nog wel wat gaan hakken hoor, maar... Ja, ik kan het wel even helpen. Of ik ga even minen zo. Ja, en dan dacht ik eraan om bijvoorbeeld zo te doen. Ja, ik ga alvast de ramen plaatsen en zo hoor. Oké. Okay. Alleen wat meer glas hebben nog. Heb jij nog glas? Kan je het droppen of niet? Ik heb geen glas. Oké. Okay. Is nog in de kist dan. Even wat laten uitproberen, kijken of dat er goed uitziet. Ja. Heb jij nog stone slabs? Stone slabs. Eentje. Ja, heb je ook nog cobblestone of niet? Nee, zeker. 8. Okay, ik ga wel even kijken of we hier nog wat hebben dan. Yo. Even kijken. Nee, alleen maar cobblestone stairs. Nou, daar hebben we ook geen zak aan.
Ik ga wel even wat hakken hier beneden, denk ik. Nadat ik deze mini-zombie heb gekild. Nou jongens, ik denk dat wij nu het huis af gaan maken en dat we jullie volgende keer weer zien. Ja, denk ik ook. Dus, nou, tot de volgende keer jongens. Doei. Doei.